De reddingsbrigade is er klaar voor, maar hoe zit het met de zwemvaardigheid van de badgasten? Ik denk dat het echt heel druk wordt. Volgens mij zit Zeeland bomvol en dat betekent voor de strandwachten gewoon echt hard werken. En verder vandaag. Zeeuws Kamerlid komt op spreekuur en stage lopen door mee te prikken. Goedenavond. De reddingsbrigade maakt zich zorgen over de zwemvaardigheid van kinderen die deze zomer weer veel op het strand te vinden zullen zijn. Ze hebben door de coronamaatregelen lang niet kunnen zwemmen. Voor ouders geldt vooral, let op, ga er niet vanuit dat je kind het diploma vorig jaar gehaald heeft en dat ze nog kunnen zwemmen. Dus train extra, kom eventueel bij reddingsbrigade oefenen, maar let ook de eerste paar keren meer op. Ik praat erover verder met verslaggever Mercy Kamermans. Mercy, begrijp jij die waarschuwing van de reddingsbrigade? Jawel, ouders zijn vaak toch wel geneigd om hun kinderen een beetje te overschatten. Zeker als ze een diploma op zak hebben. Maar door corona zijn de zwembaden natuurlijk heel lang dicht geweest. Kinderen hebben dus bijna niet kunnen zwemmen. En niet alleen hun niveau is daardoor misschien achteruit gegaan, maar ook vooral hun conditie en uithoudingsvermogen. Dus dat is echt iets waar ouders op moeten letten. Ja, en heeft dat dan echt alleen met corona te maken? Nee, eigenlijk is de zwemvaardigheid van kinderen in het algemeen wel achteruit gegaan afgelopen jaren. En dat heeft er vooral mee te maken dat heel veel gemeenten schoolzwemmen niet meer subsidiëren. Het is te duur geworden. Dus ja, dan is het aan de ouders zelf of ze dat wel of niet doen. En niet iedereen doet dat. Nee, maar toch, er zijn ook uitzonderingen, begreep ik, op die regel dan weer. Ja, er is wel een kentering te zien. Bijvoorbeeld de gemeente Goes, die gaat juist weer nu meer geld en aandacht besteden aan schoolzwemmen. Ja, dan toch nog even terug naar corona. Voor de reddingsbrigade lijkt mij dat toch ook ingewikkeld geweest? Ja, die hebben ook echt wel weer even de boel moeten opfrissen. Niet alleen de zwemvaardigheid van kinderen ging achteruit. Ook voor de reddingsbrigade zelf is het alle hens aan dek. Het is voor ons heel druk. Deze opleiding voor de lifeguards die vandaag examen doen heeft ook een jaar vertraging opgeleverd. 12 strandwachten van de posten op Walcheren doen dus een jaar later examen dan gepland. Ze merken dat ze weinig hebben kunnen oefenen. De leden die bij ons zwemmen, daar merken we dat het niveau echt een stuk is teruggelopen. Ja, ik had wel weer opnieuw moeten trainen om die 400 meter te kunnen halen. Het lifeguard-examen voor de strandwachten is dus extra spannend dit keer. Nou, er gaat straks een paar zwemmers in problemen komen. Daarvoor krijgen ze een melding van de reddingspost en aan hun de taak om die op te lossen en die mensen veilig naar de post te brengen. 2 zwemmers in problemen en we gaan 1 zwemmer erheen sturen om daar assistentie te verlenen over. Ja, dat is begrepen. Je hebt net het eerste deel van het examen gedaan. Hoe ging het? Best wel goed. Goede communicatie, alles was duidelijk, werd goed overlegd. En we hadden de slachtoffers redelijk snel op de kant. Door. We hadden misschien iets meer snelheid erin mogen stoppen, maar in het algemeen ging het wel goed. De reddingsbrigade verwacht een zwaar seizoen voor de strandwachten. Ik denk dat het echt heel druk wordt. Volgens mij zit Zeeland bomvol en dat betekent voor de strandwachten gewoon echt hard werken. Maar mocht er iets misgaan, de strandwachten zijn er klaar voor. Ze zijn alle 12 geslaagd. VVD-Kamerlid Jacqueline van der Heel uit Goes bracht vandaag een werkbezoek aan de zorg in Zeeland. Ze sprak in Middelburg onder meer met een van de vakantiedokters die deze zomer het huisartsentekort moet oplossen. Ik ben sinds april klaar met de huisartsopleiding en ik ben eigenlijk nog zoekende wat ik eigenlijk wil verder. Of ik wil gaan waarnemen of toch snel een praktijk over wil nemen. Dit leek me eigenlijk de ideale kans om ook eens hier rond te kijken. Doel van het project is onder meer jonge huisartsen als Willemijn kennis te laten maken met Zeeland. Wat me heel erg opviel was de hartelijkheid, zowel van de mensen die hier werken als ook patiënten die over het algemeen heel vriendelijk en rustig zijn. Iemand kan hier vrij kijken, kan meemaken hoe het is om hier te werken en ook eigenlijk te leven. En op dat moment is er weer een stukje tekort opgelost in de zomerperiode. Ik denk prima initiatief. JB West, de organisatie die sinds kort de Zeeuwse jeugdbescherming over heeft genomen van Intervents, is op zoek naar een flink aantal nieuwe medewerkers. Er wordt gezocht naar 10 tot 15 nieuwe mensen. Jeugdbescherming West zegt nadrukkelijk geen personeel vanuit hun oorspronkelijke werkgebied Den Haag of andere regio's te willen gaan invliegen om het personeelstekort hier in Zeeland op te lossen. Inmiddels heeft Zeeland de tweede week met een stijgende coronalijn achter de rug.
blijkt uit cijfers van het RIVM. 3 weken geleden nog was overal in de provincie corona flink aan het dalen. Maar toen kwam daar plotseling een eind aan. In de afgelopen week was er zelfs een verdubbeling van het aantal nieuwe besmettingen. En ook in de ziekenhuizen is deze week voor het eerst weer een lichte stijging van het aantal opnames vanwege corona te zien. Tieners kunnen zich nu ook laten vaccineren bij de prikstraten van de GGD. En dat doen ze graag. Omdat ik het belangrijk vind om de prik te krijgen, zodat ik gewoon niet meer besmettelijk kan zijn voor corona. Ik dacht van iedereen doet het, dus dan doe ik het ook wel. Ik ben nooit echt tegen vaccinaties geweest of dat het iets met je doet of zo. Ik zit van je hebt ze eigenlijk gewoon nodig. Mijn vader had hem ook genomen, dus toen dacht ik, als papa hem neemt, dan zal het vast goed zijn. Het aantal corona-infecties stijgt vooral onder tieners en twintigers. En daarom is het volgens de GGD echt heel noodzakelijk dat ook zij zich laten vaccineren. Nou, over het algemeen worden jongeren weinig ziek, of nauwelijks ziek van corona. Alleen in sommige gevallen kunnen ze er flink en lang last van hebben. De zogenaamde long-covid. Een vaccinatie voorkomt dit. En niet alleen de geprikten zijn deze dagen jeugdig op de priklocaties van de GGD. Geprikt wordt er namelijk door studenten van Scalda. De studenten doen er ervaring mee op en hebben dan direct een hele zinvolle stage. Want ze helpen mee om ons land veiliger te maken. Goedemorgen. Aan welke kant had u een vaccinatie gewild? Doe maar links, voor jou het makkelijkste. Ja, Anne Rut van Beek is 17 jaar en doet de opleiding voor doktersassistenten. Ze prikt bij wijze van praktijkonderwijs en moet goed richten. En dan mag je arm lekker laten ontspannen. Nou, moeilijk is wel om een beetje de goede plek van de prik te bepalen. Maar ondertussen heb ik dat wel een beetje onder de hand. En ik vind het gewoon leuk om met de mensen in contact te zijn en gewoon ze te helpen en zo. Dat vind ik echt leuk. Nieuwe vaccins voor priklijn 9 alsjeblieft. Maar voordat er geprikt kan worden, moeten de vaccinaties opgetrokken worden. Dat doet de 16-jarige Lois de Leeuw. Het is niet iets wat je elke dag doet, zeg maar. Maar ik heb het wel heel erg naar mijn zin hier zo. En ik vind het ook wel bijzonder dat ik hier mag zijn voor stage. En de GGD Zeeland is heel blij met de hulp van de dames. Ze leren op school de theorie en wij maken ze in de praktijk bekwaam. En die meiden zijn echt goud waard. Is dat allemaal wel veilig? Dat is allemaal heel veilig, want ze worden onder begeleiding voeren ze al deze handelingen uit. Studenten blij, GGD blij en ook Scalda is zeer positief over deze stage. Ja, dit is zeker een stage waar ze wat aan hebben. Naast het feit dat ze natuurlijk heel nuttig werk verrichten hier, is dit een ervaring die ze meenemen in hun latere loopbaan. Ze zijn vaak nog jong, maar ze komen hier binnen in een hele grote organisatie. Ze leren natuurlijk wat medisch-technische handelingen, maar ze leren ook omgaan met mensen, met collega's, plaatsen in een organisatie. Dan toch de grote vraag, is er al een keer iemand flauwgevallen toen je een prik zette? Bij mij nog niet, gelukkig. Laten we ook nog niet hopen dat dat gaat gebeuren natuurlijk. De bewolking overheerste vandaag. Later was er bovendien wat lichte regen of een bui hier en daar, met name in Zeeuws-Vlaanderen. Morgen overheerst opnieuw de bewolking en valt er in het zuidoosten van Zeeland regen met een kleine kans op een onweersbui. Het wordt 19 tot 20 graden. Op onze site lees je nu het verhaal over een orgel dat weer terug naar Zeeland moet worden gehaald uit Limburg. Stichting De Rijkere Orgel 1776 in Middelburg organiseert concerten en masterclasses om geld op te halen voor de reddingsactie van het orgel in Beek. De kerk gaat dicht en het orgel, dat oorspronkelijk uit Axel komt, staat te koop. De stichting wil hem dolgraag terug naar Zeeland halen. De komende weken zijn er dus verschillende concerten om geld op te halen daarvoor. Meer daarover op onze site. En dat was het voor nu. Nog een hele fijne avond.